Hoe sjocht een horecadienst bij de politie eruit? Tijd om dat te ondervinden. Ik ben deze horecanacht op een paard met Femme en Margriet, twee agenten van politie Noordoost-Friesland. Op naar bureau Burgum, waar wij kwartierjochenen de horeca- en signaleringsbriefing hebben. Als hier vannacht rondriep, dan maakt het wat meer bedrijf aan de kant zetten. De briefing wie rap kleer en daar kwam de eerste melding. Een vraag vanuit de ambulancezorg of wij assisteren willen om een patiënt in Boetenpost uit een wenning te tillen. De meldkamer jouwt tasstemming. Dat betekent dat we met zwaailicht en sirene hinderrieden maaien. Ja, ontvangen. Onderwijs naar het dorp wordt de melding opschaald naar reanimatie. Op locatie binnen al burgerhelpverleners, politieagenten en ambulancemedewerkers druk douane met de reanimatie. Uiteindelijk mocht alle help net meer baten. De dienst gaat verder en onderwijs naar Dokkum worden nog een aantal automobilisten controleren op het rijden onder invloed. Is de auto kut? Want de richtingaanwijzer. Dat u net of was ze met rommel? Oh. Bij de controleren automobilisten wie alles verder in een hek. Lekker wheelie. Die is mee. Zie je zit helemaal niks op. Yo, stop eventjes. Op het Doniawei spreken Margriet en Femme nog een aantal fietsers zonder licht aan. Zij komen er mij een waskorging van aan, maar moeten het laatste eind voorrennen. Op een rotonde van de Lauwe Zeewei bij Dokkum wordt een bestelbus spot die een aanleiding had om staande te houden. Op de bouwert wordt de auto stopzet en bij de controle doch blikken dat de automobilist geen gildig rijbewijs had. En uit de drugstest blijkt... Hij moet nog even trollen, maar hij is sowieso positief op gebruik van cannabis. Ja. Er komt een licht streepje bij zitten. Houdt in dat je bent aangehouden, dat ik niet tot antwoorden verplicht. En eventueel heb je straks voor het verhoor een vraag recht op bijstand van een advocaat. De man wordt aangehouden en oerbracht naar het politiebureau. Daar wordt hij insluiten en vervolgens voorlaat aan de helpofficier van justitie. Die bepaalt of de aanhouding wel of net rechtmatig is. Daarna wordt er van de bestuurder bloed aannam door een GGD-arts en hij wordt jet. Tijdens de afhandeling van het papierwerk komt de volgende melding binnen. Rond 11:12 wordt er melding maken van een vechtpartij in Zwijgerbosk, waarbij het echt dingen vernield worden. Met een aantal eenheden gaan we die kant op. Femme maakt het ondertussen het papierwerk af, Margriet gaat solo richting Zwijgerbosk. Bij het dwarshuis is het bij aankomst van de politie weer rustig. Wij kunnen onverrichterszaken weer retour naar het bureau. Tenmeen, dat denken we. Riedend op een centrale as komt de volgende melding binnen. Een vechtpartij op Oranje Wal in Dokkum. Bij aankomst van us is de situatie rustig. Waarom op het bureau is Femme klaar met de afwikkeling van de zaak die het Jo Jedder zeggen. De man wordt naar huis gestuurd en kan later een procesverbaal verwachten. Ja, wel thuis. En een goede nacht. Om kwartierorien heen komt er een melding van verlaten plaats ongeval binnen. Een eenheid is in de buurt en riet voortendadelijks naar de ontroffen auto ta. Door speurwerk van de agenten op de ongevalslocatie wordt al gauw duidelijk werd de mogelijke bestuurder wennet. Wij worden op het huis aangestuurd en bij het huis van de nou inmiddels verdachte wordt de situatie eerst observeren. Na een kwarte inspectie wordt er aanbellen en bekent de man eens voortendadelijks dat hij rieden had. Hij hield de kentekenplaten met een hoestaannaam. De man wordt aangehouden en vervolgens oerbracht naar het bureau. De automobilist wordt jet en het papierwerk wordt voor Safir op dat moment mogelijk afwikkelen.
Dit wie een lietse insjoch in een horecadienst van de politie Noord-Est-Friesland. Van een reanimatie on bestuurders onder invloed. Je komt het in zijn dienst alle gaat zien.